Gouwen-Duiveland heeft een schadeclaim aan zijn broek van 90 miljoen euro hangen. En Zeeland komt in actie voor Oekraïne. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht. Het wordt gezien als een nieuwe en veilige vorm van beleggen. Investeren in een hotelkamer. Net als bij vakantiehuizen wordt de kamer verhuurd en kan je er als eigenaar gebruik van maken. Door het groeiend aantal toeristen in Zeeland is deze vorm van beleggen steeds populairder. Zeeland is gewoon een hele leuke provincie met heel veel mogelijkheden. Strand, we gaan graag naar het strand om te wandelen. Duinen, leuke plaatsen, we shoppen graag, mogelijkheden genoeg. Ja. Zo, we zijn er weer. Zo, binnen. Iedere investeerder heeft zo zijn eigen redenen om te investeren in een hotelkamer. Je kan er zelf gebruik van maken, maar het moet ook rendement, oftewel geld opbrengen. We hebben het volste vertrouwen in dat het goed komt. Het heeft in afgelopen zomer top gedraaid. Volledige bezetting in onze beleggingen. En ja, we zijn eigenlijk heel tevreden. We hebben eigenlijk het recht om een week of 6 gemiddeld genomen per jaar hier te mogen zijn. Die weken plannen ze vooral in het voor- en najaar. En dat is een bewuste keuze. Ja, vanwege de bezetting natuurlijk. Ja. Zeker niet in het hoogseizoen, want je wilt toch een beetje rendement creëren natuurlijk. En ja. We gaan niet dan in de vakanties en in het hoogseizoen. Nee, dat doen we niet. Nee. Investeren in hotelkamers is de laatste jaren in opkomst. Ook in Zeeland wordt het dus steeds populairder. Voorbeelden zijn Hotel Rijks in Goes, de Timmerfabriek in Vlissingen en dit hotel Zeeuws Licht in Dishoek. De vraag daarna die wordt steeds groter, omdat rendement op de bank, dat maak je niet. Het is een heel aantrekkelijk alternatief, omdat je hier, en wij noemen dat sociaal rendement hebt, doordat je het zelf kunt gebruiken. En je ontvangt ook rendement vanuit de verhuuropbrengsten. Dus je investeert in iets waar je zelf ook plezier van hebt. En dat is natuurlijk ten opzichte van een aandeel kopen in bijvoorbeeld een beursgenoteerd bedrijf, heeft dit natuurlijk veel meer emotie en is het ook veel waardevaster. De aankoop van een hotelkamer is al mogelijk vanaf €150.000 en kan oplopen tot 4 of 5 ton. Volgens Peter en Hetty is het risico dan ook te overzien. Wij zien er geen groot risico in. We hebben er eigenlijk heel veel vertrouwen in, omdat Zeeland toch booming is, denken wij. En wat we ook wel zelf ook een beetje deel van zijn, de vergrijzing die slaat steeds meer toe. Valt er bij mij gelukkig nog een beetje mee. Maar goed, we krijgen steeds meer mensen van onze leeftijd die er graag op uittrekken, denken wij. En dan is Zeeland vanuit Nederland gezien natuurlijk een ultieme plaats, wil ik wel zeggen, om naartoe te trekken. Wat wij eigenlijk beloven in onze rendementsprognoses is gestoeld op een defensieve bezettingsgraad. Zonder het heel ingewikkeld te maken, maar doorgaans berekenen we dat met bijvoorbeeld een bezettingspercentage van 55%. Zodat je eigenlijk al heel snel tot de conclusie komt dat dat het minimale is. Tuurlijk zijn er risico's aan verbonden, maar die zijn heel overzichtelijk. Voor Peter en Hetty speelt het rendement natuurlijk een grote rol, maar het is niet het belangrijkste. Als ik binnenkom, dan denk ik, dat is toch van ons. Ja, ik heb dan ook niet zo het gevoel van dat hier ook andere mensen verblijven. Ja, als we hier zijn, heb ik zoiets van, lekker, we zijn er weer. Welke schadelijke stoffen er in de lucht zijn gekomen tijdens het afvakkelen na een grote technische storing bij Dow Benelux vorig jaar is nergens terug te vinden. Dagenlang werd er bij het chemiebedrijf in Terneuzen afgefakkeld. Dow is zelf verantwoordelijk voor het registreren van die uitstoot. Maar daar worden vraagtekens bij gezet. Door een flinke storing brandden afgelopen december en januari langdurig de fakkels op het terrein van Dow Benelux. Bij dat zogenaamde fakkelen worden stoffen verbrand, waaronder schadelijke stoffen. Dow is zelf verantwoordelijk voor het meten en registreren van de uitstoot. En dat baart een aantal mensen zorgen. Het is een slager die zijn eigen vlees keurt en dat kan gewoon niet. Ik zie dat inderdaad bij andere grote bedrijven ook, dat het bedrijf zelf is uiteindelijk die erover gaat. En dat is natuurlijk niet juist, hè? Het meten en registreren van uitstoot is grotendeels een papieren handeling. Op basis van wat er aan stoffen verbrand wordt, berekent Dow de uitstoot. Volgens professor Jacob de Boer is het plaatsen van sensoren om daadwerkelijk te meten niet lastig of duur. Technisch is dat allemaal mogelijk en ik denk niet eens dat de investering heel groot moet zijn. De meetgegevens worden op deze website gepubliceerd. Maar er zijn een hoop jaren niet zichtbaar en 2020 ontbreekt vooralsnog. Dus dat moet gewoon aangevuld worden en dat moet natuurlijk ook sneller kunnen. Ik bedoel, je moet daar niet jaren mee achterop lopen. Dat zou natuurlijk veel beter kunnen. En
Ja, wij zijn ook voor snelle openbaarheid van gegevens en informatie. Wel is te zien dat Dow in 2019 ruim 7000 kilo van het gevaarlijke benzeen heeft uitgestoten. Benzeen is kankerverwekkend. Er is veel discussie op het ogenblik wat er bij bepaalde asfaltfabrieken, wat daar dan buiten mag komen. En als ik het goed heb, is daar het maximum iets van 800 kilo per jaar. Dus als u het heeft over 7000 kilo, dan zijn we factor 10 hoger. En dan hebben we het, is natuurlijk problematisch. In noodsituaties zoals afgelopen december hoeft Dow zich niet aan de maximum uitstoot te houden. Omwonenden kunnen nergens binnen afzienbare tijd terugvinden wat er in zo'n periode is uitgestoten. Je moet natuurlijk meteen de omgeving waarschuwen en de toezichthouder waarschuwen en de provincie waarschuwen. Maar ook in directe zin de burgers. Die hebben gewoon recht op om te weten wat er precies gebeurt en wat daarvan de mogelijke gevolgen zijn. Ja, daar dringen wij uiteraard ook op aan dat dat sneller bekend kan worden gemaakt. Als je iets loost naar de buitenlucht, waar die andere mensen weer inademen, dan moet je daar dus je verantwoordelijkheid nemen en dan melden wat er aan de hand is. Controles op de uitstoot van Dow wordt door de uitvoeringsdienst DCMR gedaan. Soms aangekondigd, soms onverwacht. Provincie Zeeland is verantwoordelijk voor de uitstootvergunningen en zegt dat dit systeem van controle voldoende zekerheid geeft. Nou, dat is dus helaas niet voldoende. Te vaak worden we natuurlijk achteraf geconfronteerd met berichten dat er uitstoot of lozingen zijn geweest die buiten de vergunning om waren op onverwachte momenten. Dat kun je alleen maar in de gaten krijgen en houden als je het permanent daadwerkelijk meet. Wat komt er nu werkelijk uit de fakkels van Dow? En zou de omgeving daar wellicht eerder van op de hoogte kunnen zijn? Misschien kan het zelfs heel anders. Daarover zal de politiek moeten beslissen. Maar dan moet het eerst op de agenda komen. En verantwoordelijk gedeputeerde Harry van der Maas wilde niet op camera reageren op dit verhaal. En Dow geeft aan te willen kijken naar een manier om de omgeving sneller over de uitstoot te informeren. Wil je als lokale politicus flink scoren tijdens de aanstaande gemeenteraadsverkiezingen? Beloof dan de kiezers niet dat je meer cultuur gaat organiseren. Zeg in plaats daarvan wel dat je de kleine dorpen een oppepper geeft. Dat blijkt uit een groot opinieonderzoek dat Omroep Zeeland heeft laten uitvoeren. Over 2 weken is het zover. Dan mogen we naar de stembus om een nieuwe gemeenteraad te kiezen. Uit een enquête die wij hebben laten uitvoeren blijkt dat de Zeeuwen sommige onderwerpen belangrijker vinden dan andere. Op de vraag welke thema's of plannen spreken u sterk aan bij de komende gemeenteraadsverkiezingen, noemt 35% van de Zeeuwen een einde maken aan de winkelleegstand. Op 2 staat het lokale woningtekort oplossen met 51%. En op 1 staat de leefbaarheid van de kleine kernen op peil houden met 54%. Die leefbaarheid vinden Zeeuwen dus het belangrijkste verkiezingsthema. Maar waar moet je nu in het stemhokje op letten als je leefbaarheid op je dorp belangrijk vindt? Ad Lijnbach van de Dorpsraad in Leeuwendorp heeft wel een verkiezingstip. Kijk vooral wat de partijen voor de dorpen in hun partijprogramma hebben staan. Zijn ze echt voor de leefbaarheid, voor de woningbouw die in die dorpen, dat dat gewoon op een goede manier gewoon voortgang heeft. En kijk ook van dat ze zullen zorgen dat gewoon de scholen, de andere faciliteiten, dat die gewoon in stand gehouden kunnen worden als dat mogelijk is. En als ze zich daar sterk voor maken, ik denk dat je dan toch wel een goede keus kunt maken. En dan zijn er de onderwerpen die de Zeeuwen minder belangrijk vinden bij de gemeenteraadsverkiezingen. Van de 7 onderzochte onderwerpen staat lokale oplossingen voor de klimaatproblematiek aandragen op plaats 6. Slechts 17% van de Zeeuwen vindt dit belangrijk. Van de onderzochte regio's scoort Walcheren hier trouwens wel hoger, met 25%. Helemaal onderaan het lijstje van prioriteiten bungelt het onderwerp het culturele aanbod in mijn gemeente verbeteren. Slechts 13% van de Zeeuwen vindt dit belangrijk bij de gemeenteraadsverkiezingen. Zeeuws-Vlamingen blijken nog minder met cultuur te hebben. Slechts 10% vindt dit een belangrijk verkiezingsthema. En ander nieuws over de gemeenteraadsverkiezingen. Uitgezocht is ook hoeveel vrouwen er op de kieslijsten staan. In Zeeland is maar 27% van de Zeeuwse kandidaten vrouw. En die staan dan vaak ook nog op lage plekken op niet verkiesbare plaatsen. De gemeente Schouwen-Duiveland krijgt een claim aan de broek van 90 miljoen euro voor het niet doorgaan van Brouwerseiland. De projectontwikkelaar van de vakantieeilandjes zegt dat dat het bedrag is dat zij aan schade hebben geleden. In het Grevelingenmeer zouden kunstmatige eilandjes met vakantiehuizen worden aangelegd. Eerst leek de gemeente daaraan mee te werken, maar na meerdere protesten werd toch een streep gezet door het plan.
Contractbreuk, zeggen de advocaten van de projectontwikkelaar. Er zou meer dan 10 jaar aan Brouwerseiland zijn gewerkt en vandaar de hoge schadevergoeding die geëist wordt. De schadeclaim komt voor de gemeente Schouwen-Duiveland niet onverwachts, want vorig jaar diende de projectontwikkelaar al een schadeclaim van 32,5 miljoen euro in. En dat die claim nu verdrievoudigd is, wordt door Robert Lievense van de partij Leefbaar Schouwen-Duiveland opgevat als een verkiezingsstunt. Ja, dat is misschien een beetje druk proberen te zetten om, ja, als de raad zenuwachtig zou worden of partijen worden zenuwachtig, dat we misschien nu toch gaan toezeggen om dan toch aan tafel te gaan. Ik verwacht dat het in die sfeer ligt en dat is natuurlijk jammer, want Zeelenberg heeft erg veel mooie projecten neergezet. En als je dan nu herinnerd wilt worden straks als de stampvoetende multimiljonaire, is dat zonde. Wordt u er zenuwachtig van? Nee. Nee, want het is klinkklare onzin wat er ligt. En volgens verslaggever Jan Vogel is het nog veel te vroeg om te speculeren of de gemeente de schadeclaim daadwerkelijk moet gaan betalen. Zover is het nog lang niet. 25 april dan staan de partijen tegenover elkaar voor de Raad van State, de bestuursrechter. Lievense verwacht dat de gemeente Schouwen-Duiveland daar gelijk krijgt. Pas als de gemeente daar ongelijk krijgt, kan er een civiele claim komen en dan komt deze schadeclaim pas aan bod. Dus zover is het nog lang niet. En vrijdag zijn de eerste Oekraïense vluchtelingen opgevangen in Zeeland. In een leegstaand hotel in Sint Maartensdijk vangt de eigenaar op dit moment een kleine 40 mensen op. En dat aantal loopt dit weekend nog op. Коли ми їхали сюди, мені було страшно від того, що по місцю зривалися бомби, бо ми ще знаходимося біля воєнного аеродрому. І те, що мали влучити в аеродром, влучили в село. І тоді ми дуже злякалися. Але коли я виїжджала, мені було ще страшніше полишити те все, тому що залишалися рідні і залишалися ті, з ким я люблю. І ми по максимуму зібрали всіх тих. Кажу, мені чоловік сказав, ти виїдеш. Я кажу, Іван, я без них всіх не поїду. І тоді ми за 30 хвилин, за 2 години максимум ми зібрали всіх, кого ми могли зібрати. Хоча ми телефонували ще іншим. Це дуже ризикована така була поїздка. Tamila is hier terechtgekomen dankzij ondernemer Arjan van Dijken, die nauwe banden heeft met Oekraïne. Onze zoon is getrouwd met een Oekraïens meisje. En heeft toen 10 jaar terug besloten om daar ook werkelijk te gaan wonen. Heeft daar een bedrijf, tenminste ik hoop dat hij het nog heeft. En dat was de aanleiding voor Van Dijken om in actie te komen. En hij biedt nu de Oekraïense vrienden en familie van zijn zoon onderdak in het voormalige hotel in Sint Maartensdijk, dat nu leeg staat. Ondanks dat de vluchtelingen nu veilig zijn, zat de schrik er bij aankomst nog goed in. Ja, toen ze de bus uitstapten waren ze allemaal onwennig. Ik zag ook echt bedrukte gezichten. Dus dat doet je toch wel wat. Inmiddels zijn de vluchtelingen wat meer tot rust gekomen. Ondanks dat hij kan helpen, heeft Van Dijken een dubbel gevoel. Natuurlijk is het fantastisch, maar je hart huilt natuurlijk. Була важка дуже поїздка, дуже важко було на кордоні. Але коли ми приїхали, ми навіть не уявляли. Ми знали, що тут є дуже добрі люди, які люблять нас, але коли ми це побачили всю доброту і по дорозі, і коли приїхали в Голландію, ти відчуваєш себе, що тебе люблять, що ти захищений, і що тут зовсім інше життя, ніж там, де було у нас. Що ніде діти не бояться, що бомби чи якоїсь ракети. En terwijl in Sint Maartensdijk de eerste vluchtelingen zijn opgevangen, moeten de Zeeuwse gemeenten op zoek naar 1000 opvangplekken voor de vluchtelingen. Dat is op verzoek van het kabinet. De opvang moet binnen 2 weken geregeld zijn. En later moet de opvangcapaciteit nog worden verdubbeld. De Zeeuwse gemeente verwacht in de loop van volgende week een beeld te hebben waar opvang geregeld kan worden. En de situatie in Oekraïne houdt ook de Zeeuwse fruittelers bezig, want zij maken zich zorgen. Normaal gaat een groot deel van hun oogst richting Oost-Europa, een afzetmarkt met 200 miljoen mensen. Maar door de oorlog en de onrust zien de fruittelers het somber in. Ja, natuurlijk is het verschrikkelijk voor de mensen in Oekraïne zelf. Maar voor de Zeeuwse fruittelers heeft het ook gevolgen. U ziet het, de sortering staat hier stil. Er zijn volop peren teruggekomen van de grens van Wit-Rusland en Oekraïne. En daarom hoeven we nu niet te sorteren. Directe gevolgen zijn lagere prijzen en problemen met de afzet op het moment. We denken dat die afzet wel terugkomt. Het is onmacht, je kan niets doen. We zien allemaal hoe erg het is voor die mensen, maar we zien ook, we hebben wel veel zorgen. We hebben veel zorgen van ons inkomen voor dit jaar, of dat goed komt.
En Lamb Weston blijft friet produceren in Rusland. Sinds 2016 heeft het bedrijf uit Kruiningen een fabriek in de stad Lipetsk. Ondanks de invasie van Rusland in Oekraïne blijft die frietfabriek draaien. Een aantal andere Nederlandse bedrijven, zoals Shell, trekt zich terug uit Rusland. Lamb Weston denkt niet aan stoppen, maar houdt eventuele opgelegde sancties wel in de gaten. Laat het bedrijf in een korte schriftelijke verklaring weten. En Zeeland Refinery in Vlissingen-Oost, dat voor een deel in handen is van een Russisch oliebedrijf, heeft zich gedistanceerd van de oorlog in Oekraïne. In een verklaring veroordelen ze de inval ten zeerste. Het is druk bij revalidatiecentrum Revant in Goes. Na de grote coronapiek in november en december zijn daar nu tientallen coronapatiënten aan het revalideren. Nooit eerder zagen ze daar zoveel relatief jonge mensen. Fouad Boussambou uit Vlissingen is 42 en liep in december corona op. Hij lag 4 weken in het ziekenhuis, waarvan 10 dagen op de IC. Nu revalideert hij in Goes. Ja, bij cardio, bijvoorbeeld fietsen, dan merk ik dat de batterij sneller op is en dan moet ik echt eventjes weer bijtanken. Langer dan 5 minuten fietsen gaat nog niet. En dat is niet alles. Bijvoorbeeld bij bezoek, als er dan iemand lang op bezoek komt, ja, dat je gewoon het gesprek niet meer kan volgen. Ja, doordat je mentaal gewoon moe bent. Ja. Tijdens de hele coronapandemie is Zeeland niet zo zwaar getroffen als afgelopen november en december. De besmettingen namen snel toe. Zeeland werd de corona-hotspot van Nederland. Op het hoogtepunt waren er zo'n 4500 besmettingen met de Delta-variant per week. En het trof vooral kinderen en hun ouders. En dat zien ze hier in het revalidatiecentrum nu terug. Hoe gaat het? Ja, goed. Ja? De laatste weken zien we eigenlijk vooral mensen die gemiddeld heel jong zijn. Waarbij met name in november, december de groep mensen op de IC terecht is gekomen. Die veelal via hun kinderen via de basisschool besmet zijn geraakt. Het gezin van Fouad Boussambou is dubbel zo hard getroffen. Ook zijn vrouw komt in het ziekenhuis op de IC terecht. Een klap voor het gezin en voor zijn jonge kinderen van 4, 9 en 11. Ik hoor wel van familie dat ze natuurlijk heel erg onder de indruk waren. En ja, dat ze het moeilijk vonden, regelmatig gewoon eventjes emotioneel werden. Ja. We hebben enkele mensen gehad waarbij de kinderen zich ontzettend schuldig hebben gevoeld omdat ze papa of mama ziek hebben gemaakt. En dus dat maakt eigenlijk deze groep echt wel anders dan de groep die we eerder gezien hebben. We praten er bewust ook echt wel over van wat is er nou gebeurd. Ook familie heeft dat gedaan. Hoe voel je je? Wat vind je ervan dat je papa en mama in het ziekenhuis liggen? Dus we krijgen in principe wel echt van alle kanten wel hulp. Daar zijn we heel dankbaar voor. We betrekken sowieso kinderen heel veel bij de behandeling. Dus we laten ze meedoen. We hebben hier bijvoorbeeld de mogelijkheid om ze met activiteitentherapie leuke dingen te laten doen. Of met de bewegingsagoog te komen sporten. Om eigenlijk op een leuke manier weer opnieuw te ontdekken van het gaat eigenlijk met papa of mama best goed. Met veel hulp van familie houdt Fouad zijn gezin draaiende. Hij hoopt dat zijn vrouw ook snel weer naar huis kan komen. En zo zijn we weer aan het einde. En zijn we aan het einde ook van Zeeland de Week. Nog een mooie avond en tot morgen.